Hier moeilijk, daar vrolijk. Verzamel geen schatten op aarde. Maar verzamel voor uzelf schatten in de hemel, Mattheüs 6 vers 19 en 20. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Wij, die nog leven, voelen de vreugde en het verdriet van het leven op deze aarde. Ik vraag me af of wij soortgelijke gevoelens zullen hebben als we in de hemel komen. Wij zullen blij zijn over de schatten die wij in de hemel hebben verzameld toen wij nog op aarde waren, en wij zullen ons verheugen over de beloningen die Christus ons zal schenken. Maar we zullen er ook spijt van krijgen dat we niet meer hebben gedaan om Hem te dienen. Laten we onze kansen goed benutten, zodat we eerder blij dan verdrietig zijn. Ik nodig de Heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om de lofzang van de prachtige bejaarde familie, Kiesje, Battera Katsi te vergezellen en de volgende lof te uiten: God bepaalt de stappen van mensen. Wiens leven Hem behaagt. Als hij valt, ga dan niet liggen. Want de Heer ondersteunt met zijn hand. Zijn handen, want de Heer ondersteunt met zijn hand. Er bestaat een oude legende over 3 mannen te hoge rivierbedding naderden, hoorden ze een stem die hun vertelde dat ze naar beneden moesten gaan, wat kiezels moesten oprapen en in hun zakken moesten stoppen. Ze mochten ze pas de volgende ochtend weer zien. Er werd hun beloofd dat als ze het bevel zouden gehoorzamen, ze blij, maar ook verdrietig zouden zijn. Nadat ze hadden gedaan wat hun was opgedragen, bestegen de 3 mannen hun paarden en zetten hun reis voort. Toen het begon te schemeren, grepen de 3 mannen in hun zakken om de kiezels eruit te halen. Ze waren zeer verrast toen ze ontdekten dat de kiezelstenen waren veranderd in diamanten, robijnen en andere kostbare edelstenen. Toen beseften ze de betekenis van de belofte die zei dat ze blij zouden zijn, maar ook verdrietig. Ze waren blij dat ze zoveel kiezelstenen hadden verzameld, maar ook heel erg jammer dat ze er niet meer hadden verzameld. Mogen deze illustratie inspirerend en motiverend zijn voor ons, dienaren van Christus. Amen. De inspiratie voor vandaag is: de kronen die we in de hemel. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepadanya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Tangannya, sebab Tuhan menopang tangannya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang